Het is een laam die we juster aantroffen. Juster weer een peeskemanje. Ja, die weer echt helemaal pakt. Het lijkt echt al hier. De schrik ziet er goed in, doet Ilkje Kingma sneuren bij haar skiep op de Lauwe Zeediekkaam. Een laam wie onvallen door een roofbeest. Na een rondje over de dik bleken meer skiep verwoenen. Een akelig gezicht. En het is maar de vraag of alle beestjes het libje. Deze redt het wel. De veearts zit erbij geweest, die gaat ze opereren. We hebben van die ene, maar we hebben die foto van binnen gekregen hier, maar die lap die is helaas stjet. Maar dat wie gewoon te grote wond om dat lampje te redden. Die oren hebben we wel redden kunnen, dus dat wie de eerste dag, dat wie sneun. Bij die ene onval bleu het net. Snijn en manje wie het werraak. De Kingma's hadden een expert naar zien litten. En de dierder is naar alle gedachten een goudjakhals. Die passen hier gewoon naar thuis. Wij ben hier een lietse landje met een soort beesten. Wij kunnen hier heel goed beesten opvakken. Er zit hier een heel mooi green landschap. Werd gewoon een beest op een sediekjet, maar ook in het veld of weet ik veel waar. In Drenthe ook, daar gaat ook maar met de wolf. Maar hier krijgen we dus de meidje maar een jakhals en die passen gewoon ook naar thuis. Had de veearts. Ik ben mijn nuddel en mijn tretjes onkoers zet. Maar dat is dan een beetje zien. Het is al wat vochtig aan het worden. Dus ja, we moeten maar zien dat het goed komt. Het is afwachten of dit laam toe libbet. En mocht er nou weer een ongeval komen, dan had dat flinke impact op het bedrijf van de Kingma's. Dan zijn ze hier thuis in het loonmaten of in het hokmaten. Nou ja, in het hok dan geven we naar strieën, kulen, biks, wat ze gaan maten. Doen we ze in het loon. Dan kunnen wij ons loon dit hier net meer in eerste snee voor de kaai, want we hebben nog een koopleers. Maar ook voor deze skiep die de winters weer binnenkomt. Dan kunnen wij ons wintervoer net winnen.